Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is fractievoorzitter Maarten Goudswaard van Forum voor Democratie in Friesland. Ze winnen de grote winnaar van de provinciale verkiezingen, het Forum voor Democratie. Maar onder de vorming van een nij college dogen ze net mee. Wat gaat er mis en hoe teleursteld is de politiek leider van de Friese afdeling van Forum? Ja, dat is een vraag die we stellen aan de onderpolitiek leider van het Forum voor Democratie, Maarten Goudswaard. Welkom in het Politbureau. Dank u wel. Fijn dat je er bent. Want heel lang bezocht om je hier te krijgen. En het voelt net daar. Je moet eerst even wachten tot de formering informatie klaar weer. Klopt, ja inderdaad. Wij moeten dat proces net verstoren. Nee. Als nijkomer. Nee, dat wil je net. Nee, tuurlijk niet. Nee, dat stond er raar op. Als nijkomer door je hem net mee, ondanks die eclatante verkiezingsoverwinning in het Nije College. De Partij van de Arbeid zei, wij hebben Friesland, als Partij van de Arbeid, hebben wij Friesland redden van het Forum van Democratie. Ja. Wat vond je daarvan? Dat die Hetty zijn, hè? Hetty Jansen. Ja, Hetty Jansen van de PvdA. Ja, dat vond ik net een hele handige uitspraak van haar. Want ik zou dan zeggen van wat de PvdA, die zit al decennia lang ontroer in de gemeente Ljout. Nou, die hadden de last niet, maar die is voor mij een keer factor 3 stegen onder de PvdA. Dus gunt ze dat dan de gemeente Ljout was heeft. Maar dat is een hele armlastige stad onder de PvdA. Dus ben ze dat echt van plan, maar uw provincie. Een beetje een stoot onder de gordel van de Partij van de Arbeid? Ik vond dat net zo netjes van haar. Nee, maar Claire, dat klabliek vielden ze dat samen. Dat zijn het zei. Hij had ooit het idee van dat Forum voor Democratie een serieuze partner wie om in het college te komen? Nou, of dat gevoel ging heel snel voort. Wij hadden al redelijk vlot het idee dat men het van de bühne die dat men even schieten on de achterban van wij nemen Forum serieus. Maar eigenlijk is het voor mij helemaal geen zin. Hoe wist je dat dan? Hoe viel je dat? Hoe vernam je dat? Nou, het werd vooral van hoe de boer gooit van goh, je bent hartstikke naaie partij. Hè? En hoe zo spannend. Is dat ik zo? Ja, natuurlijk, dat is ik zo. Maar ik bedoel, je moet wel eens een keer de koers krijgen. Wij hartstikke capabele mensen. Een hartstikke gemeleerde lijst. Dus wij winnen klaar voor. Je merken dat toch bij hem zitten bent 3 weken lang. Ja. Waarom wie dat dan? Ja, nou ja, wij jaren natuurlijk wel. Wij hadden die verplichting nou eens kiezen staan om serieus met de informateur op tafel te gaan. Nou, wij hadden een heel duidelijk plan maken. En de eerste ronde wie vooral kennismaking. Dus dat we een beetje uittasten van, wie ben je nou eigenlijk? Praten maar akkoord, dat we daar in Zwarte Haan wie dat. En toen ben we de tweede ronde altijd naar Jennewaard. Nou, daar hebben we daar zitten. En toen hebben we het heel seks over de beleidsbrief duurzame energie gewoon. En toen merk je wel heel erg van dat de partijen heel erg rigide blijven in hun standpunt op het gebied van energietransitie. Vooral CDA en VVD. Hè? Nou, VVD vooral. En dat is mooi dat we het er nou even doen hebben. Want Hewitt stuurde er op Twitter een heel mooi bericht naar het wie van de Telegraaf. Dat de VVD gooit olie op het klimaatvuur. Nou, die wil dus nog een keer die doelstelling naar de EU nog eens een keer opschroeven. Hè? Het gaat om de uitstoot van CO2. Dus dat bewijst maar weer eens dat VVD is gewoon een linkse partij wil. Maar Joost is een rigide wie ze daarin. Ja, behoorlijk. Denken zij dat dan ik net op Forum voor Democratie? Want van Jim is klimaat en energie natuurlijk ook een stokpaardje. En ja, zeker. Denken er ik over wat je hem denken. Ja. Woon je hem wel boogje? Woon je hem wel wetten bij de wien? Ja, zeker. Sure. Wij binnen net alleen der Kamer om te zeggen van nou dit vind je waardeloos, dat vind je waardeloos. Wij zijn met z'n zonnepaneel, wij zijn met z'n windmolenparken, wij met z'n biomassa en wij met z'n geothermie. Want dat smiet echt helemaal niks op. Maar wie daarover te praten, Marjem? Woon je hem daarin bewegen? Ja, zeker. Nou, wij zijn die fjouwe dingen die zullen wij net zitten. Wat wij worstje zitten is investeren in kernenergie, thoriumenergie, zonnepanelen op daken. Ombrengen, het verduurzamen van huizen en het bedrijven die bezig zijn met innovatieve maatregelen om die te stimuleren. Dus we zetten er echt serieus een goed pakketje in hoor. Maar dus wienenergie is natuurlijk van een pad al besletten. Hè? Informateur Harry van der Molen die had ik skeuren onder andere in zijn rapport van men voelt zich niet gehouden. Men is dan Forum voor Democratie. Ja. Men voelt zich niet gehouden aan besluiten uit de vorige statenperiode. Wie dat zo? Wij hebben vreselijk veel moeite natuurlijk maar dat hele Wienpark Friesland. En ik bedoel, er komt je toch een partij, wie moet dat stemmen? Jawel, maar dat is besletten. Dat is een democratisch besluit, heeft dat West. Het doet nog steeds wel zeer, want ik bedoel, elke vorm van toerisme kist hij gewoon vierten. Ja. Onder u zie je dat voor mij nooit trok aan. Dat maar moest dat erom draaien worden van je?
Nee, dat hoe er net weer omdraait te worden. Nou, daar heb je wel heel kritisch naar jongen. En als dat eventueel weer omdraaien kiest, dan mag je er zeker naar bestuderen. Maar dat is nooit een eis van UWS trouwens. Als iets in beton jitten is, dan is het clear. Dan is er niks meer aan doen. Maar wij heel duidelijk zijn van, deze 4 punten waar we net en deze punten waar we worden. Dus ik ben maar alternatieve kamer. Toen gaan wij tot 3 keer daar heel direct aan de mensen vragen van, ben je bereid tot een serieuze koerswijziging op het gebied van energietransitie of net? Nou, en daar wil ik geen Ian. Nee, maar dat is ook logisch. Een van de alternatieven is kernenergie. Ja. Dat is toch op dit moment nog net bespreekbaar. Voor net Ian, behalve voor Forum voor Democratie. Nou, VVD die had het vanuit de landelijke partij wonnen. Als linkse partij. Ja, nou ja, dat wel. Maar die binnen het om het bijdraaien. Het is nou wel. Dan zie je wat ik in dat artikel dat heel duidelijk naar voren kwam. Wat ik heel duidelijk naar voren kwam in het verslag van de informateur van Harry van der Molen, weer dat de partijen al je voelen dat ik zeg de onervarenheid, en dan vooral de politiek bestuurlijke onervarenheid van de leden van Forum voor Democratie, een groot risico weer. Geen casino-college. Ja, mooi. Wat vind je ervan? Dat op mezelf snijdt dat toch wel hout. Je hebt geen politieke. Je hebt nooit in een gemeente zitten bijvoorbeeld. Ik heb nooit in de gemeente zitten. En dat geldt voor iedereen van in de fractie. Ja, nou ja, ik denk dat wij dat heel snel leren gaan. Wij pikken snel dingen op. Wij hebben een team van mensen die enorm veel ervaring uit het werkveld had. Nou, en die kun je prima meenemen naar de stedenseelt daar. Dus om het steeds door die boer gooien van onervarenheid, ik vind dat een beetje de makkelijke werk is. Martijn en ik heel graag weten wel wat aan mogelijk in deputaire willen zoeken. Ja. Hij hem net op antwoorden? Nee, omdat dat vond ik extra nu we tijdens dat hele informatieproces. Wij moesten lieken hoe de bregen komen van CDA en VVD, maar een naam van gedeputeerden. En wat voor portefeuilles dat we doen. Nou, wij zijn van, dit vinden we een hele rare gang van zaken. Want wij moeten eerst maar eens elkaar vinden op een aantal cruciale punten. Dan dus het vaak wel, maar meesten die natuurlijk een collegevorming maken. Dus dan was ze wel goed maken door de bocht. Waar wie een tuurlijk, nou, wij dat vind ik net zo relevant om dat te nemen. Wij hebben hun zijn, we hebben hele ervaren mensen, we hebben hele goede telepool. In jongen het wel, deputaire wezen? Ik zou net deputaire, nee, dat ligt meer een orenkandidaat verboeten. Ja, we hebben een orenkandidaat, maar stevige mensen achter de hond met bestuurservaring. Ga ik het zien en zijn, maar ik zou dit weer kunnen eerst zijn vinden op hele belangrijke punten. Zodat de kiezers zeg maar systeem eens een keer. Nou is het natuurlijk wel zo dat het college dat nou zit voor een gedeelte zitten bloot. En misschien wel dezelfde deputairen. De VVD weet het dan net helemaal zeker. Het gemiet tussen meesten is wel belangrijk. Dus ik kan me wel een beetje voorstellen te zeggen, maar waar komen je maar? Want dan maken we dus 4 uur maar samenwerken elke dag. Tuurlijk, en dat wie op zich een hele redelijke vraag, maar pas later in het traject. En zie je nooit er is nooit antwoord op een hele simpele vraag. Namelijk, ben je bereid tot een serieuze koerswijziging op het gebied van energietransitie? En toen draaide men de hele tijd om die te breien. Is het zo dat Jim Varoorman, Thierry Baudet, het natuurlijk het nodige erop. Oude weekend werd dat het fascisme zo dan van links komen. Daar ben wel uitspraken, hoe vooral je het er wat zijn, die je hem skeerd van kennen, ik in Friesland. Want steen jou achter die uitspraken al even van hem? Nou ja, wat Thierry zei, dat maar Thierry vooral zei ze. Ja, maar steen je erachter? Nou, dat hing per uitspraak al. Ik bedoel, dat links is een fascisme. Wij zijn geen fascisme. Dat ken ik er hoe zei ze. En als je voor de rest een hele prangende vraag had over een uitspraak van Thierry, zoek zei ze, bel je mij even op. En vraag hem, dat misschien uitspraken. Maar je vaart natuurlijk wel voor een deel op de golven die Thierry Baudet en Hedema veroorzaken. We zijn een hele zelfstandige fractie. Ja, maar in de hele campagne hebben we natuurlijk nooit zoen. Dus we hebben nooit als journalistiek, maar ik als kiezer, hebben nooit vreken aan jou persoonlijk 1 keer in Drachten wat je nou vindt van bepaalde onderwerpen. Ja, Drachten is een fantastisch jongen. Ja, dan moest ik heel veel mensen boeten stellen blijven omdat ze erin komen. Ja, inderdaad, dat wie echt een fantastisch maar we hebben nooit vreken kennen. Nee, nooit vreken. Nou, ik moet zeggen, onder Drachten kwam ik alleen maar bijna landelijke thema's onbouwd. Dan wil je maar iedereen vragen hoe het Fries eigenlijk. Jammer hè? Want hoe wil je nou oppositie vieren? Want de komende 4 jaar zitten voor hem dus in de oppositie. Nou, wij zijn nu vooral bezig met het opzetten van de stichting, met bankrekeningregelingen en met het Griffie-team kennis maken. Die ik trouwens even, ik wil dit moment een broek om die een enorm compliment aan, want die meesten wil je echt keihard. Dat is hartstikke mooi. Dus dat is hartstikke mooi. Dus wij zijn ook bezig om alle portefeuilles onder te verdelen, onder onze fractie. Wij zijn bezig met het on- van fractiepersoneel. Maar hoe wordt de toon van je oppositie, van die begint waar zien? Nou, die zal op inhoud wijzen. Stevig?
Stevig, ja, daar hoor ik wel van. Was- En de rest van onze fractie ook. Ja, nou was je dat al. Ja. De komende 4 uur, we houden jou en alle andere fracties trouwens, ik scherp in de gaten. Oké. Dit is even zien naar hoe het Gerco van Beek, uw cartoonist, naar deze meneer van het Forum voor Democratie, Sjoen het. Het klimaat verhoord in alle opzichten. Ja, het klimaat verhoort. Ja, dan wij haar er zin in. Mooi, dat is mooi. Ja, Wij, zeker. ik in je Leuke rol als cartoon. oppositiepartij de komende 4 uur hier. Maarten Gaalswaard van het Forum voor Democratie. Tegen dank voor je komst naar het Politbureau. En we hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Oké. Ontzag via het Politbureau. Tak een weekend ben we er net. Dan is het PSK Manje. Maar die weekend daarna zelfs wel weer. We wensen je nog een noffelijke jong.